Hey. Ahoy! Hey! Nou, ideaal. Weggooien. Kan ik net iets af? Dat was niet verkeerd. Wat is hier ook waar? Ja, gewoon. Ja, ik kan alleen maar deze aan. Ja, oké. Ja, maar nou. Nee, hè? Peter was het niet daar hoor. Oh Peter! Ja, dat is dan een goed. Oh jongen! Jullie filmen, met snel, want dat wordt door. Ja, man, die gaan er jongen. Ik maak kom afstaan. Pieter nog even de help. Pieter, doe je dat? Ja, van in crosscoat. Ja, dat denk ik niet. Oh ja, we moeten naar de hoofdspeel. Ja, wel. Hier is beter. Ja, maar dat zou we wel. In morgen is het mooi waar. Mooi met de weer aan was goed. Hetzelfde, ja, maar het pad is goed, het pad. Want dit, hoe je dat dan? Nu zit hij het met vast niet onthalen. Niet nadelig. Maakt er je dat? Dit wordt er handen. Dit wordt er handen. Ik heb er gewoon de achter in de nog een beetje, ja. Dat mag ik even vast. Hallo, doe ik. Dag. Dag camera. Peter al even zijn dat het even regelen moest. Zij van via erop in de receptie, het zijn mooi dat het paard wist. Kom maar. Dat is nog bij. Oei. Wat van die kraan in elkaar. Nee. Komt de Pieter niet maar de tante van de receptie aan, jongen. Ja. Le Cot. Zijn Ferry Boer. Lekker. Och jongen, die heerlijke andere. Ik weet wel even dat een jaar lang heeft. Alleen? Ja, achter de bekken. Oké, oké. Mooi dus.